Ben je nog nuchter? Als mijn moeder het vraagt wel, maar anders niet. Ja, zeker. Ja, ik ben inderdaad 10 bier nuchter ongeveer. Ja, nog wel redelijk. We zijn aardig onderweg nu, hè? Autorijden, dat gaan we zeker niet meer doen. Ja, ik wel, ik ben er net. Ik moest eerst werken tot 3, dus ja, ik nog redelijk. Maar ik moet nou inhalen, hè. Ja, toch? Zeker niet. We zijn pas op 1/3 hoor. Een soort van, ja. Bietje. Nee, maar dat was al sinds 10 uur van de middag niet meer. Nee, dat gaat niet lukken. Nou, volgende. En houden jullie het nog vol? We zijn 30 plus, maar we kunnen het nog wel aan. Zij wel. Ik ben wat zwakkere geslacht. Dat lukt mij niet. Makkelijk. We zijn ervaren drinkers, hè. 100%, altijd. Nee. Nee. Daar kunnen we heel makkelijk over zijn, maar dat denk ik niet, nee. Wat zeg jij nou? Waarom niet? Ik heb 33 vlugelshots ingeslagen vanochtend. Ja, die zijn bijna allemaal op. Ik ga ergens sneuvelen vanavond, dat kan ik nu al zeggen. Als ik het hierbij laat, sowieso wel. Oh ja, makkelijk. Tuurlijk, alles heb ik gefaald, dat kan niet. We doen niet aan falen. Ik heb een dubbele bon, dus een beetje water tussendoor komt ook goed. Nee. Dit is de laatste, denk ik. Als ik zo zie je welke staat ik ben, dan moet dat toch wel de laatste zijn.